Ja, ik bij mezelf enorm echt om een dubbel praten. Ik zet even in de kap dat beter regelen. Ik stel voor, de monitor hier nooit. Ja, maar ik zoek bekend meisje waar ik win, want dat hebben we dan een beetje geheimzinnig hoe die. Nou, die natuurlijk wel duidelijk. We zoeken naar Drachten, naar Gurbe, dat wie de nummer 1 uit de top 100 van vorig jaar. Nou, dat is dan wel hartstikke hier nummer 1. Viel die nog steeds zo? Geweldig, ja, dat is een onovertroffen ervaring. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Nee, dat is het. Get me terug. Nee, serieus, was er op ons sprutsen? Nou, nee, ik wil er net op ons sprutsen. Natuurlijk is het wel zo dat in de rit van dit hier, of nee, dat het nummer op nummer 1 kwam voor hier. Het wordt wel heel iets vregen, onvregen bij elkaar als je te spelen. Ontiteit die het voornamelijk weet meer vrezen en die het wordt vergeten, denk ik ze staan al. En ook het al een hele soort vregen om Clifford Moore. Ja, want dat weer nummer 1 vorig jaar in die Frisse Top 100 naar hier een boele draw met Marije Maria. Nou, dus Gurbe Douwstapje. Nou ja, daarom dachten wij zieken die ook nog in die huiskemerszoek gast is. Ja. Het is die stamkroeg in Drachten, Café Marktzicht. Gewoon de markt, je wist vaak, hè, van de morgen is direct al gegrepen. Vanmorgen heb je best een koffie drinken. Ja, nee, ik heb het net over consumpties. Nee, ik lees er even de klauw op. Ja. Maar dat is ze zaten op de morgen lopen, hier even hoe de merken, wat ik wil aan, hier even een bakje koffie drinken. Ja, en ik kom hier door de week, ik wil eens wat de kaarten. En, dus dan niet op de stamproef. Maar dit is wel de definitie van stamproef. Nou, we hebben het publiek in de zaal. Veel leuk dat je me binnen al hebt. Dat je me even hier. Een kroeg vol zo'n straks zit. Ja, inderdaad. Want dit is even illustreren. De Cliffs of Moore live van het Café Marktzicht in Drachten. Hier is Gurbe Douwster. Een verhaal in een film. Hij stoerde zij leven stil. Maar ook safreren dingen op dood. En weet je ik wie een enkel day voor een kool. Neem die maar, ik neem die maar, ze zei het in haar. Nee, de bol van mijn dromen, ik lig eigenlijk in kaart. En ik doe eens pensioenen voor als de kust. Als de stiers op de high-cliffs al morgen in de mist. In Alone die klinkt uit elke hoes en kroeg. En van zongers en dichters verhuiling. Der de leven vaak om is, zij al die de roep. Der stuursbestand komt ik van vier. Arm takkels die maken lang bij het zon. Mijn himmel, ik ben je, mijn harder ik al. En op St. Patrick's Day had een oude pastoor. Arm trouwt in de Rijn, en wie de high-cliffs allemaal. In een rode die klinkt uit elke hoes en kroeg. En van zongers en dichters verhuiling. Der de leven vaak om is, de zee al die de roep. Der stuursbestand komt sterk van vier. Wie in deze gedijen heel iedereen woont. Doet er zijtje in zijn liefste, kom jou mij in gang. Want er is wie dit mooie dood mij brengt. Als de waans mij niet stond de voet van het bericht. Op dat paard met een glisser bij de zee zat weer bij. Vond zijn voetje hard vast, de weer naar met mij. In dat ijskoud
naar het een van zijn vader, wie de heilig zal mooi. De hartelijkste morgen. Rechtstreeks vanuit Drachten. Het thuisvlak van Gerben. Ja, veel stieren. Ja, veel stieren natuurlijk. Ja, het is echt een thuisvlak. Ja, ik en Tijn. Dus je hebt eigenlijk maar een lietsonderbreking van een hier of zij zo'n heb je mijn hullen in binnen. Dus ja, dit is thuis. Ja. Nou, dat is wel. Hey, ik voelde niet gezegd met de vraag, heeft zelf een favoriete top 4? Want we hebben natuurlijk nou op jacht gehoord. Daar ligt al een tijdje op tafel, top 4. En we hebben hier al de beziekers in de krul, dat is al een stuk of 10. En dus ik moet dadelijk nog eens even wat top 4 ophellen. We hebben Rintje Kassik, mijn naam, die illustreert het zo nog even. Die neemt, die zou je uit de holle Rintje. Dus we pakken er zo nog even een Fries noemer uit. En die jongen wel in mij. Mijn Rintje voorop vanzelfs. Maar ik voelde, hoe voelde hij er even, Mike Gerben? Oh, daar heeft hem al bij de honderd, ja, in maar top 4. dan mag ik natuurlijk heel snel even denken van wat vind ik 4 heel ik vind wel 50 Friese liedjes en misschien wel 500 heel mooi. Het is altijd een momentopname. Dus het is een momentopname, maar dan denk ik van nou, maar gauw even uitdenken oor en dan kom ik eigenlijk, het maakt van 5 naar 1. Ja, dat is de traditionele hitparade vol. Dan hebben we dat maar dan. Nee goed, dus dan hoor ik weer erom, dan zet ik op 5 Door de Veem op mij Wintersliep, vind ik prachtig frisje. Op 4 waar ik onder in Bouwk Algra op een dag van Gerrit Rekel. Ik ben alle keer wat belletachtige dingen, dus daar hoor ik wat meer van op heel bit. Op 3 zet ik Gerbrich van Dekken, mij bestoot voor mij. Op 2 komt Pieter Wilkes mij Paard Waarom, vind ik een klassieker. Ja. En op 1, en dat is net omdat er hier toevallig in de zaal is, hier van de mooiste Friese versjes die we ooit maken binnen is van Jaap Lauwers, Ezel nummer 1. Ja. Oké, ja. Geweldig. Ja, oh, maar ik zeg trouwens, dat is de top 4 van Gerben Douwstra. Skreun op een, ja. Op een snaar? Ja, op een snaar. Op een snaar van zijn gitaar. Daarom vroeg ik maar feit, hij zit, kunnen we deze goodie krijgen als speciale... Want ja, dat is een dikke E. Ja, dat is een Zo, daar zit de top 4 van Gerben Douwstra op. Geert, ik ben het best bij de honger, Geert. Ik ken die net Jerry ook, want er is wat mis met de retour, zodat het dan technisch ziet. Maar ik heb hier een snaar, de dikke E van Gerben, daar heb hij zijn top 4 voor gekneurd. Ik moet dat maar voor de 150ste bellen Joert of zo, is dat net leuk? Om die als extraatje voor te gaan. Komt hier erop. Gerben! Ja, natuurlijk! Ja, nee, ik zeg een handtekening druk op. Ik ga even naar Geert Fortuyn in Ljouwen, dadelijk komen we weer rond voor u te drachten. De radio in nog. Radio even aan. Radio in. Dat is zeker. Heel goed, we gaan wel zetten. Ik sta hier voor de verloren. Wat zei je? Voor me. Dat nummer krijgen we een school, ja.